Ja, je hebt een soort langwaarder scootje. Jaap Zwaga, mooi winstje weer van de start. Hij is leider in het klassement. Is lang net hoe kwam. En hij is daar wel redelijk gelukkig mee. Nou ja, fok er even op en dan eens even zien hoe het uitkomt. Maar dan wordt de witte vlag heesen. En is er oerlis op het startskip tussen Jan Makkenga en de Groot, de man van de SKS. Die bij elke wedstrijdcommissie even als een soort assistent zei van hoe het ongeveer wezen, maar dat het wat uniform is. De wie oerlis. Nou, dan is er al een start. Maar de short ineens dat snits heel gauw oer stuurboord gaat. En al die oren gaan. Waarom gaan ze zo gauw oer stuurboord? Dat hoeft toch helemaal net. Want je doet al de slag op bakboord oudmeidje. Lang waar. Eerst let bij de start. Kan net hoe de startlijn komen. Nou ja, dat betekent dat de wien helemaal draait. Dus maar eens even van bovenaf. Ja, daar zielen ze alle jocht op de tonnen die aan de bovenkant de lijn is. Die is al een paar keer vullijn. En dan gaan ze alle in één gang heen. Maar ja, dat kan net de bedoeling wezen van de start. En dus waren er Aasket en Zuidwesthoek draait hier al om. En dan zei de commissie, dan doen we de gele vlaggen erin. En dan moet op een lijn Jan Makkenga en de Groot die moeten oerlezen. Maar waar moet die bovenste tonnen dan lezen? Wat die starttonnen ongeveer zal lezen. Maar nog even dat die starttonnen, leidt die goed. Nog even zien. Nog een keer zien. Het verhoren maar 4 minuten. Ja. Nou, die gele vlaggen die koersen zal inhouden dat ze wonen. Nou, dan komt de bovenste tonnen. Dan komt die de Groot dan helemaal hinnenvaren om te zien wat die ongeveer lezen moet. Hij had er ongeveer 20 minuten met die tonnenlijn. En dan zullen we hem eindelijk te plak lezen. En waar komt het dan? Ja, vlak bij uw skippen. En dan zei de man die de tonnen erin leidt, dank u wel, want hij kreeg een gejuich van het publiek. Dan zou het scootjesiel eindelijk hier in Terhennen beginnen kennen. Maar ja, dan krijg je die skippers. Die zijn riedig worden als de pest. En je hebt shot al gebeuren. Alle jaren oer de startstreep. En ja, dat is onverbiddelijk. Dan kan de jury het net meer zien. En dan moet er op en nij starten worden. En dan is het in Tiersen al mooi tijd voordat het echte startschot houden wordt. Maar dan gaan we dan los. En dan zien we dat Lemmer het beziekert om op een nij oer stuurboord te komen. Dat slagen net. Ik jaren veen gaat er oer stuurboord tussen terug. Maar dan is al vrij gauw duidelijk dat dit een hele derde wedstrijd is. De wien is helemaal voor het zakken. Lemmer moest dan draaien op Jennewaard. En daar kroepen ze heen helemaal net meer in de wedstrijdsfeer op een of andere manier. Nou ja, hij zit wat ongeïnteresseerd dat polsje erin te steken. Maar het maakt het helemaal neer. Er is echt niks aan de hand. Maar ja, je gaat een wedstrijd, dus je zit altijd spanning in. Dus even zien. Jereveen zit helemaal aan de onderkant. En die denkt van ja, als ik daar nou een 12 lange slag aan mij zit, dan kom ik in één keer bij de tonnen. Zo, er zit Jereveen, er zit Walsijn achter, er zit Snits achter. En dan aan de andere kant zit ik zo'n ploegje. Die precies het op beide kanten. En maar langzaam gaat het over die kant. Vakbeet horen. Dit is de ene kant met Snits en de Jouwer en Jereveen. Vakbeet horen, jongens, in stijl een beetje. Het is ik daar rotten van die man al hier om een beetje de zaak in plooi te houden. En aan de andere kant, Lemmer. Ja, hij hier dus een voordeel van zijn beziekje om op stuurboord te komen. En Grauw, dat liet de meeste man die het wel wat heilig kon. Maar de skippers, ja, ze kon niks oors doen als hult die bezig was om centimeter van centimeter dan hun best te doen. Nou, en dat doe je dan op deze manier. Dan om een 4 minuten wordt de pijler verloren. En die is net een pijl, die is aan het bomen. Dat is hier bij de hele mannen. En daar dachten ze van, daar moeten we maar zo 4 mogelijk vooruit komen. Nou, dat hier wel aardig effect. Want hij komt dan het eerst bij die tonnen die man deze kreeg deadline had. En heel langzaam draait het eromheen. En er komen Grauw en Lemmer dan achterom. En er zit Huzem dichtbij. En er zit ik Langwar nog dichtbij. Maar het jouwt alweer helemaal neer. Want ze weten wel, de skippers. Het wordt helemaal niks. We kennen er niks mee. Het is weer een klote wedstrijd om het dan maar even te zitten. Het liep het wel mooi dit vlakbij. Maar het beweegt absoluut net. En de meesten op de wal. Die fonen daar eigenlijk helemaal neer te horen. Want scootjes die jaren te cinderen hoe het en die jaren net dit te doen. Nou, zag je het dan op bijna de volgende tonnen grien de hele route. Ik nog wat troggelkoor. En daar komt dan het vlootje van Jereveen, alle Jeroen en Snits. Nou, het had helemaal niks te maken. Dus, zei de jury, de wedstrijd die er maar weer uit. Jammer dat 2 uur maar dat gepruts begon. Want ze gingen eigenlijk bij de pierleider met de start. En dat heb ik onjongen. Maar ja, maar dat gegriem, ze maakt het zelf steeds moeilijker.
En het eerste uur hier een hartstikke mooie ziel ken. Er wordt zoveel tijd verslond door verkeerde dingen. Ik zou zeggen van gooi er een draaihoekje in en het is samen kleed hoor. Ja, nou dat zag ik vanmorgen ook voor het zijn. Ik zei, ze maken het moeilijk, maar deze variabele wienskift en weinig wien maar in zand lopen. Want dat is veel te lang aan voor de wien. Dus voor als je ooit een route zielt hebt, in de medie vaak zich om. Ja. En mijn draaihoekje, ja, wie het samen kleer was. Maar ja, daar heb je van leerd, maar dat zeggen we elke keer. Ja. En het is hier al 25 jaar een zandloper. Nou ja, ik weet hoe het omstaat. Ik moet een beetje omheen van Kolbus, want ja, die deed ik altijd zijn best. Ja. Dus van de andere kant. Maar het is gewoon zo, de ontwikkeling waar de scootieschepers en hun bemanning het wel terug. En ja, staat het op het heen, het bloot een beetje bij de organisaties heen. Ja, maar nu is er een assistent van de SK's bijkomen, elke keer assistent om te zitten van Sa Matten, maar dat wordt het al langer. Ja, maar ja, van de andere kant dat het maar resoluut is. En die nieuwe assistent, hij is ik nog nooit onder voorsteld. Ik zal het niet eens herkennen als ik hem zien kan. Op dit moment de juiste beslissing, maar hartstikke sneu voor u. Want ja, juist een berg punten nog meer krijgen. Maar ja, van de andere kant, het is het ziel, het is een kampioenschap en dan is iedereen op zijn ierpest. En ik ben blij dat de wedstrijdleider dit jaar aan dingen had. Zijt Berend Mink. Nou, voor de Voslines nog even het klassement. Ik neem alleen nog de kop. Langwaar, nog gewoon eerste. Bolzet tweede en de Lemmer tredde. En dan zullen we onderaan op het 12e plak de Jouwer, 13e plak Huzum en op het 14e plak de Zuidwesthoeken. Neert veroren dus.